Welkom bij de geheimen van. Na de geheimen van Kasterij, Venray, Oostrum en IJsselstein gaan we dit keer op zoek naar het geheim van Merselo. Gaat u mee? We staan hier inmiddels bij de molen in Merselo met iemand van de Heemkundestichting. Het Rokeliezer. Kunt u eens vertellen wat het Rokeliezer precies is? Ja, natuurlijk kan ik dat. Het rokeliezer is een attribuut of een gebruiksmiddel wat ze vroeger echt nodig hadden. Daar werd meestal, de huizen werden verwarmd met hout en dan moest af en toe, als het vuur er wat doofde, moest het flink opgerakeld worden, zodat het weer nieuwe vlammen gaf. En wij als stichting willen ook in het verleden wat rokelen, om de feitjes en de gebeurtenissen die er plaats hebben gevonden, om dat vast te leggen voor het nageslacht. Wat is nou typisch voor het dorp Merselo? Merselo, dat ligt aan de rand van de Peel en het is een esdorp. Dat is best goed te zien. Als je door Merselo loopt, zijn er nogal wat hoogteverschillen. En met name als je van Venray af Merselo inkomt en je komt door het Beekdal, dan moet je echt toch wel een flink eindje omhoog. En vooral als je met de fiets, dan kun je dat heel goed merken. De kerk die ligt er daar ook heel prachtig bij. Het is ook net of dat ze daar een verhoging, jij zal ook wel uitgekozen zijn om daar neer te zetten. Ga je dan verder het dorp in, dan kun je vanaf de Haag, daar kijk je dan ook mooi het Beekdal in, waar nou ook stukken aangekocht zijn om daar recreatiegebied van te maken. Dan is het nog belangrijker als dat de woningen die staan in een lintvorm, die dan op een gegeven moment ook uitmonden in een gehucht. Dat is eigenlijk ook wel iets typisch, lijkt mij, voor deze streek. Vooral omdat het een ouder dorp is eigenlijk. Ja, en dan typisch, de molen waar we hier voor staan, dat is een prachtig monument. Hij is mooi gerestaureerd en om de iedere tweede en vierde week van de maand draait die molen. En als je nou eens een keertje een feestje hebt of je wilt iets speciaals, dan zou je hier nog terecht kunnen om een rondleiding te geven. Dat doen zij ook heel graag. De molen is natuurlijk niet het echte geheim van Merselo. Kunt u eens vertellen wat het echte geheim van Merselo is? Dat wil ik heel graag doen. Het echte geheim van Merselo, daarvoor moeten we richting de Peel. Daar staat een mooie boerderij en daar is het echte geheim. Dat wordt je daar dan uitgelegd. Kom maar met ons mee. Ik ben benieuwd. Laten we gaan. Ja, doen we. We staan hier inmiddels net buiten Merselo op de kant bij een prachtige boerderij. Jan, jij kan ons wel wat vertellen over de historie van deze boerderij, of niet? Jazeker, want ik heb daarvoor gewoond. Dus de historie begint eigenlijk in 1815. Toen woonde er in de Vitus Jansen, Jenniskes. En men zegt dat de naam Fiethof daar vanaf komt. Van de voornaam. Ik weet nog dat er 100 meter verderop een grote eikenboom op een zandheuvel stond. En dat was een richtpijl voor de werkers uit de Peel die dus hier aankwamen om via de wegjes en de paadjes door de Peel loopten om heel de boerderij te bereiken. De boerderij stond vroeger ook wel bekend onder de naam De Zwarte Roos. Kun je daar eens wat over vertellen? Die mensen die uit de Peel kwamen, de Peelwerkers, die kwamen s'avonds op huis aan. En dan landden ze hier aan, hier werd bier vertapt. Dus eigenlijk een klein beetje een café, clandestien-café, weet ik niet. Misschien gebeurde er wel meer als café. Er werd ook gedanst. Hebben jullie enig idee waar de naam De Zwarte Roos vandaan komt? Men zegt dat het een Duitse dame was die dit café uitbaatte. En dat misschien of ze de zwarte haren had of roos heette, dat weten we niet. Maar de naam is wel bekend. Bij de heel oude mensen is de naam bekend dat dus de Zwarte Roos was. Jan, in de tijd van de Zwarte Roos was Merselo een erg afgelegen streek, of niet? Ja, dat kun je wel zeggen, want het verhaal ging dat achter Merselo was de wereld met krantenpapier dichtgeplakt. En dat is eigenlijk ook wel verklaarbaar dat de mensen dat dachten, want als je achter Merselo was het een en al Peel. Als je hier kijkt, per 100 meter verderop, daar begon de Peel. En dat was één vlakte en daar waagde niemand zich in die er niet per se moest zijn. Want er liep maar één weg door en dat was de Bakelse dijk en die loopt ongeveer een kilometer die kant op en die ging rechtstreeks naar Bakel toe en die liep over een zandrug. Die was met plaatsen maar 10 meter breed en als je daarvan afdwaalde dan kwam je in een moeras terecht
Ja, en dan kwam je er misschien niet meer uit. Dus het was heel logisch dat iemand die er niet hoefde te zijn, en wie moest er wel zijn, dat waren schaapherders, mensen die plaggen gingen steken of die turf gingen steken, die kwamen in de peel. Waar komt de naam Merselo eigenlijk vandaan? Nou, Merselo is al heel lang bekend. In 926 zijn er al documenten waar Merselo genoemd werd en dat was Mereslo. En die naam komt van Meres, dat betekende water, en Lo of Lu, dat was een open plek in het bos. En waar het water nou precies vanaf komt, dat weten we niet, of dat de Lobeek was, maar die open plek in het bos, dat is wel duidelijk. Hier was veel bos en ja, daar was een open plek en daar stond een kapel. In rond 1400 zijn daar gegevens van, dat waar nou de kerk staat, dat een kapel stond. En dat was op een open plek in het bos, dus daar komt die naam vanaf. Het clandestine café De Zwarte Roos. Een geheim dat velen voor deze uitzending nog niet kenden. Volgende maand gaan we op zoek naar het geheim van Oerlo. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.